nieuwjaarsnacht. Een jonge vrouw komt om het leven bij een tragisch ongeluk. Ze laat een man en twee kinderen achter. Het eerste wat ik voelde toen ik wakker werd, was hoofdpijn. Beneden gaat het leven verder. Gerard ligt naast een andere vrouw? Wat denkt ze nu te proberen? Zeg mij, die in mijn hart. Wat denkt ze nu te proberen? Ik zeg stop. Er is maar één troost. De dromen van haar zoon. Ik pakte zijn hand. En samen voelden we de wind om ons hoofd. Proefden de eerste druppels van een naderende regenbui. En in de verte, de geur van vers gemaaid gras. Ik leef weer. Het heeft me plotseling kunnen verwonderen. In mijn dromen zie ik hem en hij ziet mij. Tot ze te ver gaat. Niet hij. Maar ik heb iets onherstelbaars gedaan. Een muzikaal verhaal vol vreugde. Onder de bel hing nu Gerard en zijn kleine haar. Twijfel. Als u nu verder gaat, kunnen we niet zo snel meer terug. Geluk. Ja, jongen, ik ben het! Een productie van De Proefkonijnen naar een roman van Karel Donk met Lindsay Bervoets en David Pieffort. In een regie van Randal van Duitenkom. Slaap wel, mama. Tot straks. Droom zacht, mijn zoon.